Awe nos sentar com Lian Newton, mama de Milene Newton, jovencita de 3 anos, com mais ou menos um ano passado, agora detectar com câncer, leucemia. E Lian me sabe contar nossa experiência que ela passa dentro, uma criatura chiquita assim, e todo o processo que ela cana te awe. Até Lian aqui. Não, Milene. Milene. Hi. Hi. Vamos telefoon weg. Zeg hallo. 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 Wat is dit? Een microfoon. Wat is jouw naam? Milene. Oké, ga even met je mama praten. Goed? Nee. Oh nee. Lian, bem-vinda no nosso programa. Conta-nos a experiência com babinha com Milene Tamalo e tem câncer. Okay, well, long story short, Milena cai, então, ora ko ela lanta, ela com sac Você tem outro. Um ano passado, não? Um ano passado, 4 januari. Depois de nós assim verschillende onderzoeken, lichamelijk onderzoek, nós assim röntgen, pero nós não para detectar nada. Depois de 12 maanden kon nós doen die Clofenac zelf, nós doen painkillers, nós decidimos não, nós vai toch een kinderarts. Uiteindelijk nog zeggen ze kinderarts en televisie, oké, laten we gaan onderzoeken, kijken wat er passando en tot sluit uit bepaalde kosten. Dus er is een spoedbloedtest, dus we doen oren, dus het is zo bloedplaatjes, dat wordt een hoopje abouw. En toen, ja, kunnen we sterren met spoed naar het ziekenhuis. Ja, en dan is het een vorm van leukemie. En toen binnen 48 uur, inmiddels dat wordt uiteindelijk 72 uur, nos bij Hollanda pas zo tratamiento. Nos worden heel goed opgevangen, aquí in Tambe. Dat is toevallig een delegatie van kinderartsen die Groningen naar Corso, DAI. Dus nos bij hun toe kon bij Hollanda, weet je dat. Als het ding afjong, ik was pas dat ding. En dat ding hier dat ding hier profissional na inang. Exactly. Dus nos chega Schiphol, nos worden buscar, SVB também regel turcos gewoon heel netjes. En nos bij PMC, het Prinses Maxima Centrum. Dan ta gespecialiseerd voor kinderkanker. Dus wat je kika inang, wat je VOC, de Vereniging van Ouders met Kinderkanker. Wat je doorheen een team inang van specialisten, artsen, verpleegkundigen, psychologen. Doorheen ik ben vang nos op als een familie. En vooral eten mee. Op een gegeven moment nang abayasi su testen nang mesura in principe nos no een officiële diagnose aan dat pas ora nos llega Hollanda. Ko e beenmergpunctie ko nang nang pora wak of stel e diagnose vast. Dus er nang adun en su chemo mesora de eerste dag. E um semana todo esse aí. Todo esse passa. Sim, que men tava um roller coaster. Passou de dia para outro ainda ora me topa gente que tava já domingo promeco nós agora opgenomen no hospital aqui nang mes. Nós sinta ko nang to é muito nota bom, depois de para com Milene tem dolor, e não por a cana, tata malbês e so forth. E ja, binnen 4 dias nós hala kita, kwetur nos kos, nós vamos aqui dia nós também back. Hasta na casa tur kos tem que guardo geregeld, en eens tem que ser a crunchy awa, para vamos aqui dia vou também back. Dus tipo de coisa assim, nós me será pensar tur kos em keer, e ja, nós vai trabalho dank Deus. Zowel mijn trabajo als de mijn casa, dat wordt werk mee hobby bom. Dus ons toerdoos dat por traga vanuit Nederland er af en toe aan mijn mister in Corso. Dus nos make it happen. En toen, ja, you don't know how strong you are until it's the only choice you've got. Seguro, seguro. Pero Lian, bas ora eu abrir malo. Bas sospechar taba tata algo assim que taba câncer? In het begin no, of no, in het begin no, pa sombra, ito ba tang munchi di aya. Que men, e quem tura que te ting, bota pensa, oh, tong gente ta sali. E cai, of, que no por acá nata, o paso ela cai, que men, cos a passa porta com su hueso of algo, dus dat ting cos individual ko a passa ko bonota link ture cos ang mundo, non le llama esa que be simptoma,
kuta kentura, night sweats, ja, uiteindelijk doorlopen. So, ik cancer te ding, beenmerg, ik heb een mucho druk riba bones nang. Dus achteraf mirando back, zie het in hopi kentura, zie het in night sweats, zie het in het dolo die wesu pero at the time, cada mita batawak ng individual ang domino al linke junto. Ang domino costa menos huisarts van toenertijd no ariparesi. E no payuda tampoco, nos no tutumele na malu pesi tampoco, so no tong kosko tan soso de turdia. Pero si uiteindelijk ta via die bloedtest no sa hanya sa ko algo nota okay. So, después de bloedtest zei dat we definitief algo niet oké. Opgenomen in isolatie met mesora. Ja, nos no a salimas, a mi mes no a salimas voor de hospital, voor de ejaluna te die ma corre bij airport bij Hollanda. Dus. Wow. Pa tempo aí me lenta tem ano? Net 12 maand promeka la si 2 anos. Dus ano e 10 luna ongeveer. Ando chiquita, é fácil saber o que está sentindo. No, pero toch cerca che het wordt heel specifiek. Dus cerca dokter Faris, ela bisa heel specifiek het in de ding su knie. En de ding su linkerknie het in de lo. En de después de dus dokter te papi knie, honger knie rato. Después de meneer 5 minuten de bolpen terug. Kan je me vertellen waar je oude hebt? Dat bisa in mesum lugar que ben eta Het is moeilijk om muito chiquita assim na bisa que tem, pero toch por mostrar. Por mostrar, então tá bota consistente também, que me botaria para com tá rápido lo MST, é que da mostra é mesmo caminho aí. Com isso ano de tratamento abai. Abai roller coaster atrobe. Pero zolang het met haar goed gaat, tá bota bij bom para nós. Então nós hebben een instelling die zolang het vandaag beter gaat dan gisteren, dan is het oké. En toen is het wat onze instelling, het team naar Hollanda met een hoopje gespecialiseerd, dan te wak hoopje mucha, nobo pa anja. Je zou niet denken per de hoopje mucha ko cancer ting, no na corso mes misadi ein pasako dat ting 3 mucha in totaal, qua waarde manda Hollanda. Dus het is een kosko. Het komt niet vaak voor, maar het komt steeds vaker voor. En dan helaas, nos aqui com a oorzaak dan. Que men bueno, tá algo biso de bosa, tiene cuenta com tal cosa, tiene cuenta que saque que saia notacina. Notacini. Ja, sowieso dan te bisa. Ja, je kan het beste voeding proberen te geven. Maar in zo'n geval, bijvoorbeeld als de McDonald's zit, die mag niet komen, zolang het vers gemaakt wordt. Ik ben kost nou, ja, gewoon nothing scientifically proven. Algo que te visa, oké, dit is de oorzaak waarom dit gebeurt. Dus het hoop je, ja, ainda aan te onderzoeken, pero ainda nog een uitkomst die is, een resultaat die is. Su grado de leucemia que estaba tinta, son más erg, son más suave. Er is risicogroep, que is standard, medium, high risk. Ting high risk group ko ting hobi biya mucha nang ko ting Down syndrome ko ta ding groep A door ko ding nan DNA ting bepaalde mutaties nang te take place dus nang ting hoog risico ting medium risk en ting standard risk. Standard risk ting ongeveer 10% van de kindjes dat kan je ding standard en tot 70% ding medium. Milen ta kan ding medium risk. Kung nan ta hasi assess is eigenlijk op dag 33 die behandeling, dan was hij een beenmergpunctie en dan was MRD-negativiteit. En toen zit hij eigenlijk bij ding beenmerg, quanto procent of kiko concentratie die malicious cells ng ting ainda. En toen zit hij ting cancer cells ainda, botakay automaticamente ding MRD. En ding medium risk. Medium risk. Si het negatief, si behal MRD negatief, betekent is standaard risk. En toen eigenlijk qua prognose en dat echt maakt uit, het maakt maar stand uit ding behandel
traject wat bij kai en te kon dan bij behandeld wordt. Als er in een bijvoorbeeld medium risk, mister die mas intensievere behandeling kon standard risk. Daar gaat het meer om. Com a situação de Milene da agora aqui. Até então, eta corre. Essa é base. Sim, eta bisa também, eta dona de hospital. Sua hospital é aqui. Não, eta bij hobby bom. Eta sinds april eta in remission kaba. Dus ela hale MRD negatief voor die april aan passar. Basta ali, não? Sim, dus cerca de net in de kaiding standaard risk, pa sombra tating laganos bisa pabo kaiding MRD negatief miste onder de 1.0 bijvoorbeeld, want dit wordt een 0.98. En ter afgerond zit de 1.0, pero officieel het onder de 1. En ter pa nos notignum risk, nos disse die hinkeringen medium, ja nos nota menos chance bij being pa en je juiste treatment. Dus depois de 2 luna ja, dat wordt een MRD negatief kaba, dat wordt dag 79 die behandeling. En ja, behandeling dat daar doen aan, dus ainda não está klaar. Door si mga tayo chemo ainda. Dus pas. Ainda bem ainda bom que chemo que tenhado com é comum de assim tá pode atender. Ela costuma com ele. Ela costuma com ele, saco de routine acaba bem, dus está em opiluk para bem hospital. Está em opiluk para hunger ko ja, tem papje. Oh, wil je ook? Wat wil je zeggen? Dat is een zeggen? Zeg hallo. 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 Zie, het is heel leuk. Die jongen bijvoorbeeld komt papje, kon je maar. Nog een keertje hallo? Oké. Hallo. Wat is jouw naam? Hoe heet je? Milene. Milene, wat meer? Milene, wat nog meer? Alessa. Milene, Alessa, wat nog meer? Newton. Hoe oud ben je? 3. 3 jaar? Ja. Je bent zo groot. Hey, en wie is de baas van het ziekenhuis? Milene. Oké. Agora, tu rendes aqui entre de base aqui não. Sim, Milene Newton. Você tá nos não é no faia. Ja, não, tu mag die faia dingen, sim. Cilian. Sim, dus nós temos rotina, então começa assim. Nós seguimos, para então aqui não seguro. Até januari outro ano. Okay. Dus vanaf het moment die ik premier chemo, dat wordt 25 januari 2019, ook 2021, 25 januari het acaba. So, ja, nós estamos probando aqui na India zoveel mogelijk, maar nós estamos assim na Holanda também, maar het toch zien die dat een uniformiteit wat dat betreft. Dus ja, het bij bom teina, het is een leuk bom aqui não, dus. Het erbij. Lian, se você dar um conselho na maior dan Kiko para ter conta com ele, anche com o caso que bonosa Kiko para ter conta com ele. Sim, anche bonosa Kiko para ter conta com ele, pero abo que um maior capaz com o de tempo ano, quase 2 anos, com a detectar com leucemia, que recomendação abo para dar maior dan que você dando tem que força para testar que está passando dentro of Kiko ter conta com ele. Niet aan luister naar je instinct, trust bo instinct, en to si bo haya ko bo mister dim hasi otro kos ko nota standard way of doing it, en to botas sinti ko tin ko fight pa bo haya do it, paso ni otro en no deve ser bo yo, to bo mister ko sim. Dus esse ja, en to daarna ook again panosa kong sterk wordt dat de orbo mes passa ding algo assim en tot benoting yung otro choice. Dus ja, semi que geeft me en to stay strong en to trust your instincts. Essa que tá boa pro meio? Sim, mi pro meio único eu. Único eu. E nota do nabo é medo comportado que yumas? No. Sombra nós assim, dus sowieso ora ela chega a Holanda, nós misturamos DNA testen também, para ver se tem genetische mutaties. Então, en nota tem genetische mutaties, dus nota siniko dat door die mi gene ko die mi kasata pone ko ela hanye de situação. Dus er is ook een outro eigenlijk, lo nota door die no, zit assim dat hoop toevallig, pero nota nota supposed dita é caso. Yes.
Interessante, Lien. Dank je voor compartillen je historie met ons. Milene, kom je eventjes dag zeggen? Aan de camera? Voor de camera? Kom je even hier staan? Hier, kom bij mij staan. Hier, bij mij staan. Oké, groetjes aan iedereen. Groetjes. Zeg bye bye allemaal. Bye allemaal. Ga maar zwaaien met je handje. Dag. Dag. Tot de volgende keer. Dag de Kijk volgende naar de keer. camera. Zeg tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Mag ik? Dank je. Dank je. E nós sabemos que o Lian Newton e que o Milene Newton, nós esperamos que isso sirva como, vamos passar como exemplo, isso sirva como estímulo para outro ano, para sobre. Nós sabemos que o Piene também está passando de uma situação difícil aqui e be strong. Sim, nós por ser forte. Se ora a bota forte e eu também está forte. Danke.